Deze week beleven we een stralende zomerweek. Maar wat was de impact op de Limburgse horeca van de nogal kwakkelende eerste helft van het jaar? We gaan langs bij enkele Limburgse terrassen om het te vragen. We hebben natuurlijk een apart jaar ten opzichte van de afgelopen jaren gezien. Normaal gesproken starten we al soms in april met mooi weer en het terras geopend, zeker bij de auberge. En bij het restaurant vanaf een mei-juni maand waarin we de gasten lekker buiten konden ontvangen. Ja, dat is eigenlijk dit jaar in plaats van de 10 tot 20 zomeravonden die we gehad hebben vorig jaar, zijn het er nu 3 tot 4 bij het restaurant. Gelukkig bij de auberge, doordat het iets informeler is, wel meer. Maar je ziet wel echt dat er een terugloop is in mooie terrasdagen. Als het terras niet open is, komen mensen dan niet? Zijn ze minder gekomen de afgelopen maanden? Of zeg maar, ja goed, het regent uiteraard dan overal in Limburg, dus dan komen we wel, maar dan gaan we binnen zitten. Ja, was het maar zo'n feest? Nee, wij zien wel dat mensen op het moment dat het iets minder weer is, zullen annuleren. We hebben het geluk dat mensen wel de aantrekkingskracht van Château Nercan als plek zien en ook met de heerlijke culinaire invulling die ze hier doen. Maar je merkt wel dat op het moment dat er regen is voorspeld, op de dag zelf vaak nog annuleringen binnenkomen. Dus dat je van een volzet restaurant teruggaat naar een 60 tot 80%. Helaas gebeurt dat bij ons ook. Het terrasseizoen is niet met heel mooi weer begonnen. Het was vooral slecht weer, wisselend weer. De temperaturen wat niet op gang kwam, dat was wel eventjes aanpoten. Terwijl ik me wel kan voorstellen dat jullie daar, zeker als echte terraslocatie, echt volop inzetten. Van team staat klaar, alles staat klaar om zeg maar april, mei, jetzt geht's los. Ja, dat klopt. Na de carnaval maak je de planning op van wanneer kunnen we het terras volledig gaan gebruiken. We maken dingen in orde en dan blijft eigenlijk het weer achterwege. Je plant op personeel, op je menu. De reserveringen, het openzetten van het dakterras. Het is wel allemaal heel belangrijk dat dat weer ook positieve invloed heeft op dat moment. Precies. En dan kunnen mensen niet buiten zitten, want het is te regenachtig of het is te koud. Komen ze dan wel naar binnen of zeggen ze, we slaan een keer over en we kijken volgende week weer. Dus met andere woorden, kost het ook omzet. Ja, we hebben wel geluk dat we 2 verdiepingen hebben binnen. Het reserveringssysteem staat altijd open en hierdoor kunnen we ook als het regent en de minder weersomstandigheden, iedereen blijven ontvangen. Mensen reserveren graag en dat betekent dus ook dat wanneer we vol zitten, dat we voor walk-ins ook moeten bijsturen om zodoende voor iedereen een plekje te geven. Okay. Ik denk dat we in de winter niet mogen klagen en het slechte weer met de bezetting binnen. Hoe is het terrasseizoen eigenlijk tot nu toe verlopen? Ups en downs. Ik denk dat dat het mooiste is. Ja, we hebben natuurlijk een redelijk natte begin van dit seizoen gehad. En ja, dat is jammer. Maar goed, je hebt nu juist hele mooie dagen. En daar vind ik gewoon heel gaaf van dat mensen vooral nu ook dat ook nemen. Dus juist meer willen, meer genieten, langer genieten, langere terrasavonden. En ja, dat kan ook zeker hier. Jouw terras is toegankelijk voor gewoon terrasgasten, maar natuurlijk ook voor je hotelgasten. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat een voorjaar in Limburg, waar mensen sowieso voor wandelen, natuur komen, dat het toch wel een impact heeft op omzet in zo'n maanden. Ja, zeker. Dat wordt minder. Dat schuift niet aan stoelen of banken. Mensen komen hier natuurlijk ook om te wandelen, te fietsen, te recreëren. En willen ook graag naar buiten. Dus je ziet wel veel last-minute annuleringen dan ook binnenkomen op basis van het weer. Maar gelukkig zien we die ook weer bijkomen, zeker op het moment dat het weer mooi weer is. En vooral op de lunch zie je dat ook echt wel. Dat je dan toch echt mensen die zoeken echt wel die plekjes op. Ja, een van de mooiste terrassen van Parkstad, om het zo maar even te zeggen, is dan toch wel hier.